We hebben schuttersfeest vanmiddag. We zijn bij het 131ste koningsvogelschieten van de koninklijk erkende kruisboogschutterij Sint-Henricus van Bokholzerheide. En nou ja, de boog kan niet altijd gespannen staan, laat me ook eens een grapje maken. Maar hier vanmiddag in Bokholzerheide dus wel. Want de kandidaat koningen die moeten de vogel afschieten. En dat is een uitdaging. Er staat behoorlijk wat wind en zo. De weersomstandigheden zijn niet ideaal. Maar de mannen gaan ervoor. En we gaan de wedstrijd bekijken en eens informeren hoe dat allemaal hier zit. Schuttenfest. Wethouder Wiel Slijpen hier naast me, dat is natuurlijk een van de notabelen die vanmiddag aanwezig is. Hij opende het schieten en hij schoot de staart ervan af en dat is helemaal niet de bedoeling. Meneer Slijpen, wie had er dat nog kunnen doen? Ja, luister, ik kreeg natuurlijk geen instructies hoor. En ik denk, wenn ze maar al eens in die kaas kiest, dan valt ze geen slag op. Maar blijkbaar hou ik zo goed gericht. Dat de vogel, dat staat er in ieder geval vanaf, jong. En ik begreep het van die mannen, ja, dat ze uiteraard aan de vogel nou moeten horen. Dat dat inderdaad niet de bedoeling wordt. Sorry, maar iets te goed, iets te goed. Ja, of ze zijn niet gewend dat burgemeester en wethouders zo goed kunnen schieten. Dat kunnen toch zien natuurlijk. Ja, want volgens mij wordt het inderdaad, ja, ik kan me niet herinneren. Ik geloof ik toen het over de 10e keer of zo. Ik kan me niet herinneren dat vooral eens een onderdeel van de vogel daadwerkelijk afgeschoten had. Ja. Nou ja, als ze 10 keer geoefend had, dan maakt dat ook wel eens een keer. Zeg, ja, kruisboogschutterij, hij in Bochus, gemeente Simpelveld, dat is best bijzonder, hè? Ja, kijk, schutterijen zijn natuurlijk, je hebt meer en meer je went. En kruisboog is eigenlijk redelijk uitzonderlijk. Ik weet dat er in Haander nog een kruisboogschutterij is en voor de rest vooral Duits georiënteerd. En ik zou graag weer komen, ik ga nog eens even naar je kijken. En dat vind ik toch wel bijzonder hoor. De 131ste keer koningsschieten. Dat betekent dat de verein ook al zo lang besteedt. Ja, ja en op zich, ja, heel leuke verein, Bochelse verein, Bochelse jong. En daar moet ze bij zien. Kalk aan de box. Ja. Veel plezier nog. Dank je. Robert Bruggeler is voorzitter van Sint-Henricus. Robert, nou ja, hij op de wei, het jaarlijks gebeuren voor de 131ste keer. Wie krijgt het voor elkaar? Wie gaat het met de verein dat allemaal kent? Nou ja, dat kan alleen maar wens genoeg leden has. En wens ook vrouwen has die achter die leden steunen en die leden ondersteunen, om ze te kunnen organiseren. Ja. Ja goed, dat gaat ons allemaal goed af. Hè. We bestaan 133 jaar, 1891 opgericht, hij heeft de Bokhuizerij. Ja, dat lukt nog allemaal goed, omdat we een fantastische accommodatie hebben. Een van de schoonste weien, denk ik, wanneer ik kijk naar alle andere vereinen die we nog in park staat hand. Want de kruisboogsport is eigenlijk het heel erg unieks. We hebben allemaal ganz veel naar het OLS gekeken, maar met de kruisboogschieten, dat doen echt maar nog 4 vereins in het park staat. Bokhuizerij, Kaalhei, Blierhei en Haander. En dan hebben we bij hem nog 2 sociëteiten, die nog gaat schissen. Alleen ja, dat is ook een uitstervend ras aan het worden, Frits. Het is niet meer zo wie vroeger dat de leden rijen steunt om bij de schutterij te komen. Want de jeugd kan tegenwoordig kiezen wat ze willen. Hey, maar de noemen ze het juist al even gewone schutterijen. Maar die hadden natuurlijk hun programma met diverse bondschuttersfeesten, met OLS, ZLF. Dat had hier natuurlijk niet, of toch wat? Nou, dat hadden we zijn aangesloten bij de internationale bond Nederland-Duitsland. Want mensen over de grens zijn bij Urode, daar zitten ganz veel vereinen. Volgens mij alleen al in de gemeente Herzogenrath 8 stuks. Samen met de van de internationale bond. En derjenige wat u kunning weet, die schuurde het laatste weekend van de juist onder grenslandtitel, dus wereldwijd grenslandkunning. En dit jaar werd hij verschoten op Blierhei. Oké, daar moeten we gaan kijken door. Zeg, en wens het has over de verein Henricus,
Als ze genoeg leden, wil ze nog meer leden? Als ze genoeg vrijwilligers? Nou ja, leden had ze nooit genoeg. Die kan ze allemaal erbij gebruiken. En voor wie graag al zat, wat jeugd, kiest ze niet echt. Bij de verein wordt allemaal lastiger. Niet alleen voor de schutsen, maar voor iedere verein. Maar met de leden die voorhand kennen we nog geen jaren vroes. Dus wat dat betreft kan er gewoon lekker blijven bestaan. En leuke gemeenschap in Bochum, dus ook van vrijwilligers, nooit tekort. Want in Bochum geldt één motto, vele handen maken licht werk. En dan moeten ze van een andere verein komen, die komen gewoon helpen. Ja, ja. Hey, en dan tot slot, had zij een prachtige eigen accommodatie. Wie had hem dat geflikt? Nou ja, gans jaren geleden over eigenlijk alleen het atersgedeelte van het gebouw. Dat was vrij klein. En na het jubileumfeest in 2001, toen het 10-jarig jubileum, zijn we begonnen met deze aanbouwheidraad te maken, inclusief zolderverdieping. En dat hebben we ook allemaal gedaan met vrijwilligers van de vereniging. Maar ook nu uit de bouwwereld, die ons daarbij geassisteerd had. En natuurlijk ook een beetje dank aan de gemeente, want we stonden op gemeentegrond, verhuren van de gemeente. De gemeente hadden ook toestemming gegeven om dit allemaal ze kennen en mogen realiseren. Gaan ze zelf ook nog ambitie om koning te worden? Of, Als vuurzitter koning worden is allemaal gevierlijk. Hoor. Gaan liever dan een andere lid koning worden. Dan weet je ook de mensen zeker dat hij lid blijft. Hey, succes en veel plezier dit weekend. Dankjewel. Niek Volders hier naast me is de nog regerende koning, maar aan zijn troonpoten wordt gezaagd, want het schieten vindt hier plaats achter me. Niek Volders, koning werden bij een schutterij, is een beetje wie Prins Carnaval werden, of toch niet? Zo jet, ja. Alleen nog iets zonder. Nog iets zonder. Ja, maar ook voor u over de vloer met veertjes, beer en vla en kouschotten? Oh nee, dat gebeurt dus niet. Nee. Dat is wel je lief, dat ding af kunt. Dan de felicitaties en dan het Janse jaar deurg. En dan gaan we voor de Rensel een koning. Dat is dan nog opvolging van. En de mij voor weer, nou zoveel jaar hebben we hem toch bij een terugjaard. Een koning van een kruisboogschutterij had net veel tooi. Is net met heel veel medailles en klatergoud behangen. Dus heel sobertjes. Had dat ook een idee? Ja, we hadden ook de koningsplaten, die hebben we allemaal ophangen. Vroeger hongen die allemaal daar aan. En er zijn nu nog verenigingen wie Haanraden. Die hangt hier nog immer. En die hand die dan ongeveer op de enkele die platen hangen, vuren en hingen. En dat is toch wel immens zwaar. Ja. Want het is allemaal zilveren platen. En wanneer ze dan die zilveren platen haast, dan moet ze met kunnen gaan. Ja. En voor hand sowieso al die dikke stums. En wanneer ze dan nog met de zoeien moeten lopen, dat is heavy. En zodoende hebben we gekozen voor één plaat en een halve mond. Okay. En dan komen daar die namen op te staan. En dan is het net zo pompeus. Ja. We hebben het gehad over de vrouw achter de schutter. Dus we hebben het ook over de vrouw achter de schutterskoning. En dat is de koningin. En daar praat ik nu mee. Maria. Maria, schutterkoningin, Bochusermeertje, geboren en getogen. Vertel. Ja, geboren en getogen in Bocholt. Dus ik ken hier iedere hoek en plaats. Dus ja. En dat doog mij de Niek vorig jaar de vogelaar zitten. Wat dacht ze toen? Ja, shit, ik wil ja niet heen. Ik wou nog geen, hoor. Eigenlijk veel te vroeg af. Maar ja, goed. Dan was je gebeld van mam, kunt ze? Oké, ben ik gekomen, ja. En dan je het feest los. Want... Ja, en dan kreeg ze een kroontje op de kop en een cherubim. Ja. En de best nu nog niet gans in gala, want dat is ook nog met een lang kleed en. Maar de beste vroeger dat het erop zit voor de Niek. Och, vroeger dat het voor de Niek erop zit. Ze willen het eigenlijk wel, want ze 3 keer achter elkaar zijn ze keizer. Maar dat had nog geen geschaft. Dat had nog geen geschaft. Nee.
Maar het is niet zo dat ze zoveel verplichtingen hebben als koningin dat ze zegt, nou, ik ben voor dat het duur is. Nee, dat niet. Wenn ze ergens zijn moeten, dat je ze mee. Wenn ze kent, wenn ze niet kent, ja. Het is geen verplichting, dus. Ja. Kijk, en als vrouw van, kent ze ook een beetje oogje in het zeil houden. Hè? Dat ook, ja. En dat is ook wel af en toe nodig. Kevin Mees hier naast me, die kan ons alles uitleggen over de techniek en hoe dat zit met die kruisboog en dat schieten en hoe dat allemaal precies moet. Kevin, probeer ons dat eens even uit te leggen. Ja, ganz kort aan. We hebben de boog, hè. Er zit een veer aan, een reef noemen we dat. Het touw wat daarin zit, aan vast zit, dat moet nog gespannen worden. Met een spanner werd dat gedaan. Met de heng gaat dat nooit lukken, er zit zoveel kracht achter. Dus dan moet met een spanner onder in dat sloot geduwd worden. Ja, en met dat, ja, wanneer dat gebeurd is, dan kan ze onder de stang gaan staan. En ja, dan moesten de piel erop leggen. Ik heb de piel toevallig hier in mijn tas. Daar werd erop gelegd. Dus is net ganz geen anders wie het OLS. Met het OLS werd echt met kugeltjes geschoten. Joost werd echt met een piel geschoten. Stuk hout met gediezer. Klinkt heel simpel, maar ja, die werden met de hand gemaakt door de leden zelf. Ja, en daarmee werd geschoten. En ja, door proberen we de vogel met af te schieten. Ja. Ja, en doe deze zelf ook met. En volgens mij gaat ze ook ambitie om koning te worden. Altijd, hè. Anders zou ik nooit onder de stang staan. Hè. Dus wanneer ze onder de stang staan, moest ze ook willen afschieten. Van die mening ben ik wel. Dus wanneer ze niet koning wil worden, moest ze niet meeschieten. Dat vind ik echt aan, dat is mijn mening. Ja, ja. En dan nog prins en dan is ze ganz nee, die ambitie had ik dan maar net niet om prins te worden. Dus nee, dat zal hem niet worden. Dus helaas. Ik werd wel hier koning, dat zou schoon zijn. Laten we er eens mee beginnen dan. Succes. Ja, dankjewel. Dankjewel. En die Kevin, die flikt ertussen. Hij schiet gewoon de vogel af en is nou een jaar lang de koning van Bocholt rijden. Wat zeg ik van heel Bocholt? Samen met zijn koningin Rowana. Eenmaal in mijn leven wil ik zet de koning zijn. Marcheer ik aan mijn aan met de zwaarste koningin. Op ieder zet